gezondheid. Mannetjes en nee mannetjes. Het volgende nummer is een Frans liedje. Maar misschien begrijp je dat ik alleen ook wel. Denk ik. Veel zeggen hé là-bas en zeg je ook hé là-bas. Hé là-bas. Hé là-bas. Hé là-bas. Hé là-bas. Ah, geef je hem. Dag komen. Nee, moet ik eens zeggen. Hoe is het als we op een steekje?
vol. 40 seconden zwemmen onderweg. Hey Marie, shut the beat. Hey Marie, doe Michael Street. Hey Marie, shut the beat. Hey Marie, kom nu. Maak je mond, rij het vol. Doe eens lekker wie. We zingen in de lakmerie. Maak je mond, rij het vol. Vies lekker samen onderweg. Samen lekker dansen is zoveel. Ding ding aan de hoes nog om. Want het is toch niet genoeg. Vies lekker samen onderweg. Zo in het. En nu mannetjes en mannetjes, al wat jullie doen. Ik ga gegarandeerd kind van us wereldcultuurindustrie, us nachtegalletje, de kleine kreunsel, heb ik gehad.
Ja, dan wil ik een uurtje stappen gaan. Gekiot de ganse dag en de vliegen door. Als de ochtendklokken sloeg, ja, dan wil ik een uurtje stappen gaan. De stadsprins Jelle en de
stadsjeugdpunt Dillen. En dan heb ik nog een vraagje aan u drieën. Ik kan het niks fout zeggen natuurlijk. Ja, haalt je nog een drauf? Alleen één. Nee!